Hi, ik ben Tom Lassink, beursbox.nl. Ik ga samen met Harm van Wijk van beleggen.com het hebben over enkele actuele onderwerpen. We hebben er 4 die we willen bespreken. En de eerste die ik wil bespreken is ICE. ICE, dat zijn de agenten in de Verenigde Staten die de illegale buitenlanders moeten opsporen. En ze hebben die opdracht gekregen van de regering Trump, want die illegale buitenlanders die hebben maar uitkeringen en die kosten veel geld en het zijn criminelen. Dus waar gaat ICE die oppakken? Op hun werk. Ja, dat vind ik dan humor, maar het is wel diep triest natuurlijk. En het is diep triest voor meerdere redenen. Als eerste, tijdens het bewind van Biden werden zo'n 300 mensen per dag opgepakt. Nu is de opdracht 1300 per dag. En wat er dus nu gaat gebeuren en is aan het gebeuren is dat ze in paniek zijn geraakt, die ICE-agenten. Want ze konden er maar 300 gewoon oppakken op een nette manier. Daar waren echt illegalen, die moesten weg. Maar je haalt het niet om er dan maar even 1300 op te pakken. Dus wat gaan ze doen? Ze gaan mensen oppakken op de makkelijkste plekken. Dat is op hun werk. Maar dat betekent dat je dus mensen weghaalt uit de economie. Keihard werkende mensen, juist die je niet weg wil hebben. Dus door die opdracht zijn ze eigenlijk hun eigen economie onderuit aan het halen. Dit werkt dus zo niet. En ik kan me indenken dat je de illegale, criminele, uitkering trekkende buitenlanders, dat je die liefst niet hebt. Maar in het totaal leveren die buitenlanders gewoon geld op voor de Verenigde Staten. Als je dan dus de verkeerde oppakt, ja, dan ben je dus wel echt verkeerd bezig. En ja, Harm, ik weet niet hoe jij er naar kijkt, hoe jij daarvan hoort vanuit Vietnam waar je zit, maar ik vind hem helemaal niks. Ja, nou ja, over het algemeen krijg je ook wel vaak het idee dat je niet gehinderd mag worden door enige kennis als je bij de overheid, zeg maar, beleidsplannen mag maken. Want ja, je zou dan je ook kunnen voorstellen, als het probleem daadwerkelijk is dat er mensen zijn die misbruik maken van uitkeringen, ja, dan zou ik zeggen, ga dan aan de slag. Begin eens even bij de instanties die uitkeringen uitgeven. En ga dan die mensen opsporen. Inderdaad, gewoon mensen die hard werken, waarschijnlijk tegen een lager salaris, omdat ze niet binnen een CAO of bij een vakbond aangesloten zijn, die waarschijnlijk in ieder geval voor een lager salaris dus werken. Er is ook wel iets voor te zeggen dat ze op die manier natuurlijk wel een invloed hebben op de economie. Hè, omdat ze op die manier wellicht banen wegkapen voor andere mensen. Maar uiteindelijk is dat natuurlijk toch ook wel gewoon hoe de economie gewoon werkt. En als het niet daar gebeurt, nou ja, dan gebeurt het gewoon ergens anders. Hè. We zien over het algemeen natuurlijk toch gewoon dat dat soort banen, als het te duur wordt in Amerika, hè, ook vanwege bijvoorbeeld de belasting, er zijn er heel veel dingen die niet in Nederland meer kunnen worden uitgevoerd. Die verdwijnen dan op dat moment naar het buitenland. Dus in die zin denk ik dan dat er slimmere oplossingen te bedenken zijn. En is het vaak ook een kwestie, denk ik, dat het voor de bühne is. Hè? We moeten wat dat betreft de ruimte rond de reclameblokken vullen. Dus we moeten natuurlijk gewoon proberen content te maken. En de politici, ja, die zijn er dan over het algemeen natuurlijk wel als de kippen bij om dan toch interviews te geven en met nieuwe plannetjes te komen. En nou, een van de plannen, bijvoorbeeld waar ik het ook nog even over wil hebben, Tom, is een plan van de Nederlandse Bank en het IMF om jouw eigen woning over te hevelen van box 1 naar box 3. En dat zou dus betekenen dat in het geval van ik denk niet dat jij echt volledig een hypotheek hebt. Hè? Ik weet namelijk dat jij ook gewoon met de opbrengst van jouw goud jouw huis hebt gekocht. En dat betekent dat jij een enorme overwaarde hebt. En dat betekent dat je op dat moment de waarde van je woning, dat je daar belasting over mag gaan betalen. Dus dat je overwaarde wordt belast. En dat is natuurlijk iets waar, denk ik, heel veel mensen natuurlijk best wel een hoop problemen door gaan ondervinden. Want ja, dan moet je misschien een stukje van je huis gaan verkopen. Misschien dat je een kamer moet gaan verkopen. Misschien moet je hem gaan verhuren. Om op die manier het inkomen te genereren om daar belasting over te gaan betalen. Normaal gesproken realiseer je natuurlijk de winst bij verkoop. Maar nu mag je er dus al eerder, mag je daar belasting over gaan betalen. En dat vind ik dan ook weer echt een idee waarvan ik zeg van ja, ook daar word je niet gehinderd door enige kennis. Als je dat soort plannen gaat lanceren. En vaak zijn het in eerste instantie proefballonnetjes. Wordt er even gekeken hoe erop wordt gereageerd. En als er dan niet heel veel weerstand is of ja, we geven mensen een beetje de tijd
om daarop te kouwen. Of we komen misschien met nog dommere plannen. En zeggen, nou weet je wat, laten we dan toch maar dit plan doen. En uiteindelijk zie je dus gewoon dat er nu gewoon heel veel mensen Nederland ontvluchten. Vooral ondernemers die zeggen van ja, ik ben gewoon niet meer in staat om mijn business op die manier gewoon te draaien. Met de toenemende regeldruk. Hè, vanaf 1 januari is het vrijwel onmogelijk om nog ZZP'ers in dienst te hebben. Omdat de overheid bepaalt hoeveel jij betaalt voor een werknemer. Met verkapt loondienstverband, dat je er minimaal 3 opdrachtgevers moet hebben, et cetera, et cetera. Dus hoe meer regels, hoe meer belastingdruk, hoe lastiger het wordt om als ondernemer te werken. En ja, die ondernemers kiezen er dan voor om het land te verlaten. En dat betekent dat de mensen die overblijven, ja, die mogen dan alle rekeningen die over het algemeen ook verder oplopen, die mogen ze op dat moment betalen. Dus wat dat betreft, ja, je hoort het misschien, ik ben niet een heel groot fan van de overheid. Wel overigens in de overheid in Vietnam. Ik moet zeggen, ik sta echt versteld van hoe het hier economisch gaat, hoe dingen georganiseerd zijn. Ik ben op zich geen voorstander van een communistisch systeem. Maar ik moet zeggen, het lijkt wel beter te functioneren dan in een gemiddeld westers land. Ja, ja, goed. Ben het voor wat betreft de overheid deels met je eens. Vietnam zou ik niet willen zitten, omdat het natuurlijk politiek gezien moet je daar je mond houden. En je moet in lijn met, want anders kan je het daar shaken. En dan zijn ze niet mals mensen die zeggen van, oh, ik ben het er niet mee eens. Dus zolang je het er maar mee eens bent, is het daar prachtig wonen. Hier in Nederland, ja, de ZZP'ers. Het is eigenlijk heel eng is als een politicus zegt van, ik ben een politicus en ik ben hier om jou te helpen. Dan is het tijd om snel van die politicus weg te rennen. Maar dat hebben ze met die ZZP'ers gedaan. Beste intentie. Maar ja, de vraag is of je niet het kind met het waswater hebt weggegooid. En dat lijkt een beetje het geval te zijn. Ja, de box 3. Dat is een plannetje wat in andere landen wel werkt. Dan is jouw huis dus ook een investering. En hoe ga je daarmee om? Het is inderdaad, wat je al zegt, waarschijnlijk een proefballon. Ik zie het niet zo zitten dat dat nou echt haalbaar gaat zijn. Vanwege het feit dat je daarmee mensen ja, mogelijk gaat dwingen tot het nemen van leningen bij banken. Om maar de belasting te kunnen betalen. Dat vinden banken natuurlijk fantastisch, maar ik denk niet dat dat een slimme manier is om met je mensen om te gaan. We willen juist wat minder leningen hebben. Aan de andere kant, we hebben in Nederland 600 miljard op spaarrekeningen staan. Ja, de gekte is totaal, want wie heeft er nou toch geld op zijn spaarrekening staan? Maar oké, daar zijn we het blijkbaar wij het niet eens met een heleboel mensen in Nederland. Want ik heb geen geld op mijn spaarrekening staan. Sterker nog, ik heb geen spaarrekening meer. Want daar wil je je geld zeker niet hebben. Want het levert 100% zeker een koopkrachtverlies op. Ik wil naar een ander verhaal van deze week. En dat is eigenlijk wel een heel schokkende. Dat is namelijk DeepSeek. En het leuke van DeepSeek kwam vandaag uit. Ik ben er weg van dat het is gebeurd. Er zijn een aantal aspecten waar ik het over wil hebben. Eén is, die is vandaag uitgekomen. OpenAI is boos op DeepSeek, want het zou gebruik gemaakt hebben van de gegevens van OpenAI om zichzelf te ontwikkelen. En ik vind dat humor, want OpenAI heeft haar proces gemaakt door alle gegevens van anderen te jatten. Dus nu lopen hun te mekkeren. Oh, iemand heeft onze gegevens gejat. Hoe voelt dat, OpenAI? Dat voelt wel lekker, hè? Ja, nou, ik vind dat... Ik hoop dat DeepSeek dat die echt een dikke vinger opsteken naar OpenAI. Van bekijk jij het maar. Maar ja, dat is dan het humorgedeelte. Het andere gedeelte waar ik het met jou over wil hebben, is het feit dat ik ongelooflijk blij ben dat ze dit hebben gedaan. En op de manier waarop ze het hebben gedaan. Want wat er namelijk het geval was in mijn ogen, was dat de grote bedrijven in Amerika, dan hebben we het over OpenAI, Microsoft, Amazon, die hebben heel veel geld geïnvesteerd in hardware en in datacenters, om dus AI te hosten. En we hebben het er al eerder over gehad. Hè? AI moet je eerst de basis neerleggen en dan ga je naar voren. We hebben in een vorige video al eens over gehad. En wat er eigenlijk ging ontstaan, was dat die bedrijven eigenlijk de wereldhegemonie op AI leken te krijgen. En DeepSeek heeft daar gewoon een bijl in geslagen en heeft ja, dat hele model op losse schroeven gebracht. Ik vind dat fantastisch, Harm.
Ja, nou, ik juich het ook enorm toe. Het feit dat er voor een fractie van het bedrag waarvoor OpenAI, en overigens ook, hè, kijk ook goed naar de naam OpenAI. Nou ja, het is een gesloten systeem, terwijl DeepSeek juist nu een open source oplossing is. Nou, dat vind ik eigenlijk ook het mooie. Dat betekent namelijk de broncode is voor iedereen zichtbaar. Iedereen kan eraan doorontwikkelen. En dat betekent eigenlijk gewoon, hè, jij komt met een idee, Tom. En omdat ik in een andere tijdzone zit, ik pak op dat moment jouw idee weer in en ga daar verder aan knutselen. Jij wordt weer wakker. En op die manier wordt het eigenlijk ook een soort crowdsourcing. Werken we met z'n allen aan de allerbeste oplossing. Waardoor je uiteindelijk, denk ik, gewoon ja, de concurrentie met OpenAI met gemak gewoon aankan. Want als er zoveel mensen bezig zijn met het ontwikkelen aan één systeem, waarbij ook ja, niemand daadwerkelijk er is wel iemand eigenaar van, maar er is niemand die beslist van zo gaan we het gewoon precies doen. Het is open source, iedereen kan eraan doorontwikkelen. En dat vind ik eigenlijk het mooie. Want het gevaar zou, je schuilt natuurlijk, en daar is ook al vaak voor gewaarschuwd, is dat uiteindelijk natuurlijk OpenAI, omdat het natuurlijk een steeds grotere rol gaat spelen in het dagelijks leven. Hè, wat je gewoon zegt, hè, je jat eigenlijk alle gegevens bij elkaar en je maakt daar op die manier al die kennis met die artificial intelligence, maak je daar een nieuw systeem van. Dat uiteindelijk natuurlijk er een enorme macht ontstaat. En we weten allemaal, macht corrumpeert en absolute macht corrumpeert absoluut. Dus je moet zorgen dat je nooit te veel macht in één hand krijgt. En daar leek het er wel een beetje op te lijken natuurlijk. AI werkte wel voor ChatGPT. Gelukkig hebben we ook een aantal concurrenten gezien. Want dat zorgt er ook gewoon voor dat ook de ontwikkeling doorgaat. Want ja, als de ene iets bedenkt, dan gaat de andere moet daar natuurlijk in mee en moet kijken of het dan weer beter te maken. Claude heeft, wat mij betreft, met een straatlengte voorsprong inmiddels al gewoon afstand genomen van ChatGPT. En DeepSeek lijkt nu daar nog even weer overheen te springen. Dus het wordt echt een hele interessante ontwikkeling. En ik juich het enorm toe. Het heeft ook wel een enorme impact, ook deze ontwikkeling, op natuurlijk de chipfabrikanten. Dat hebben we gezien hè, bij Nvidia, bij ASML. De koersen klapten in elkaar, omdat ze op een slimmere manier gebruik maken van die computerkracht. En dat maakt denk ik ook wel gewoon het interessante aan het hele verhaal. Dat op het moment dat je denkt, ja, zo gaat de toekomst zich ontwikkelen, dan gebeurt er ineens iets waardoor ja, je hele scenario weer de prullenbak in kan. En we krijgen weer een heel nieuw plan. En dat vind ik eigenlijk het mooie aan deze tijd, Tom. Always expect the unexpected. En zeker uit een hoek waar heel weinig mensen het van verwachten, hè, van China. Wat eigenlijk toch natuurlijk ook weer een communistisch systeem is, gesloten is en dergelijke. En dat soort landen ineens met een open source oplossing komen, ja, vind ik fantastisch om te zien. Ja, ik ook. En het is verrassend dat China ermee kwam. En het is een bedrijf uit China. En daar zit natuurlijk de Chinese overheid altijd wel bij op een of andere manier. Dat heb je nu eenmaal met zo'n land als China. Maar het feit dat open source is ongelooflijk belangrijk. En ja, dit legt gewoon een bom onder dat model, dat hegemoniemodel van de Verenigde Staten. Ook ASML is positief, hebben ze al laten weten. Want dit kan met veel simpelere chips toch werken. En voor ASML is ook het punt, er is een grens aan wat er mogelijk is. En die grens beginnen ze toch wel aardig te bereiken. Dus voor ASML is het niet zozeer van we willen weer een volgende grens gaan opzoeken. Want dat wordt heel erg kostbaar. Maar we zouden juist graag wat simpele machines, maar meer willen gaan verkopen. En dan kom je ook los van dat embargo van Amerika. Dus dan kan ASML toch zijn markt vergroten. Ook voor ASML dus eigenlijk in één klap een heel ander model. DeepSeek of wat daar dan verder ontwikkeld gaat worden, kan allemaal vanuit huis zelfs ontwikkeld blijven worden. Je kan het draaien op je eigen computer. Moet je een stevige computer hebben, dat wel. Maar dat zijn computers met chips die helemaal niet zoveel kosten. En als het daar al op werkt, dan is dat fantastisch. Moet wel zeggen, DeepSeek is natuurlijk pas een paar maanden oud.
Er zitten kinderziektes, ik zou bijna zeggen pandemieziektes zitten erin. Dus er moet echt nog wel werk aan verricht worden, laat dat helemaal duidelijk zijn. Maar het idee erachter en het feit dat het nu al zo goed werkt, terwijl er nog zoveel aan gedaan moet worden, is gewoon fantastisch. Ik denk dat de wereld er blij mee moet zijn, omdat die Amerikaanse bedrijven, die hadden zoveel macht, dat op een gegeven moment zouden ze dus kunnen zeggen van nou ja, jij doet niet wat wij zeggen of wat wij willen dat je doet. Wij sluiten jou uit van AI. En dan is je bedrijf kapot of je land. Want we gaan steeds meer ermee doen, of je nou wil of niet. En dan is die open source, is wat dat betreft veel mooier. Iedereen kan zijn eigen ding draaien. En ik denk dat China daar de wereld een groot plezier mee heeft gedaan. Zichzelf ook uiteraard, maar de wereld ook. Want die hegemonie was gewoon niet goed. Hey, ik wil naar het laatste onderwerp en dat is Tesla. Ik heb een anderhalve week geleden heb ik aangegeven dat ik mijn aandelen verkocht heb om politieke redenen. Er zijn ook bij mij toch wel grenzen tot waar ik wil gaan. En ik heb gezegd van nou, ik wil geen Tesla aandelen. Mijn keuze, of het nou goed is of niet. Maar achteraf gezien was het goed wat ik heb op top verkocht. Dus ja, je kan geluk hebben. En dat had ik. Maar ja, de omzet viel tegen. En is minder dan dat analisten verwacht hadden. En je ziet nu dat er steeds meer bedrijven ook zijn die zeggen van ja, wij gaan geen zaken doen met Tesla. Want de CEO staat ons niet aan. En dat is toch iets waar naar mijn idee beleggers rekening mee moeten houden. Tesla is een fantastisch bedrijf, laat het duidelijk zijn. Maar de CEO begint toch behoorlijk besmet te raken, denk ik. Ja. Nou ja, dat is ook weer natuurlijk een gevaar. Hij heeft natuurlijk een afwijkende mening. Hè. Hij heeft natuurlijk ook aardig wat dingen geroepen over OpenAI. Omdat hij natuurlijk daar een wedstrijdje had natuurlijk hè, om te kijken of hij dat bedrijf mocht gaan leiden. Eh, en ja, hij steekt zijn mening niet onder stoelen of banken. Ja, je kan veel over hem zeggen, maar ik vind het op zich vind ik het wel gewoon een hele interessante ontwikkeling. Maar ja, het gevaar natuurlijk altijd, hè, als je je kop boven het maaiveld uitsteekt, ja, dan is er natuurlijk altijd een groep die klaar staat om je kop eraf te hakken. Maar ik vind op zich wat hij allemaal gedaan heeft, onder andere ook met een satellietverbinding. En zodat je eigenlijk op iedere bergtop kunt gaan zitten met je laptop. Hè, zolang je er ook maar stroom hebt. Maar dat kan tegenwoordig met zonnepanelen ook gewoon prima. En zeker met een accu van Tesla, want daar heeft hij ook echt wel baanbrekend werk verricht. Uh, maar ik vind het met dat Starlink bijvoorbeeld, wat hij daar gedaan heeft, toch ook wel bewonderenswaardig. En ja, ik moet zeggen, de wereld zou meer van dat soort mensen moeten hebben, die inderdaad toch ja, de bestaande status quo behoorlijk eventjes even opschudden. En ja, dat is uiteindelijk toch ook gewoon de ontwikkeling. En ja, niet iedereen wordt dan enthousiast als jouw bestaande business wordt bedreigd omdat er iemand aan jouw stoelpoten aanzagen is. Maar ja, dat is natuurlijk toch wel de manier met de paardentram. Uiteindelijk zijn er ook een aantal mensen die niet enthousiast werden over de uitvinding van de auto. Hè? Vooral de mensen die paardentrams maakten. Maar uiteindelijk is dat natuurlijk toch de ontwikkeling waar we met z'n allen, denk ik, gewoon ja, op zitten te wachten om de volgende stap te kunnen maken als samenleving. Nou, ik heb het niet over zo'n zakelijke dingen, want zakelijk heeft hij gewoon heel dingen slim gedaan. En hij begrijpt als geen ander dat je geld van anderen moet gebruiken als hefboom om dingen te doen. En ideeën van anderen moet gebruiken. Hè? Want hij heeft natuurlijk eigenlijk geen enkel bedrijf zelf opgericht, maar heeft ze snel overgenomen en is daarmee verder gegaan. En hij weet eigenlijk als geen ander miljarden binnen te harken. En hij weet ook teams samen te stellen om zaken voor elkaar te krijgen. Dat deel vind ik fantastisch wat hij doet. Alleen hij had zijn bek moeten houden over zijn politieke ideeën. Het feit dat die man met dat geld politiek gezien in Amerika de president kan kopen. Ja, dat is voor mij het feit van ja, dan, dat is een stap te ver. Dat had hij nu moeten doen. Het feit dat hij met Starlink eigenlijk ook zo'n bedrijf is wat dan een monopoliepositie heeft gecreëerd. Ik vind dat geen goede zaak. Dat is niet goed voor de wereld dat hij kan bepalen hoe een oorlog verloopt. Oekraïne had dit heel anders kunnen winnen als die eerste slag die ze wilden maken niet door hem verstoord was. Nou, dat soort zaken en Hitler goed brengen, overduidelijk de Hitler goed brengen. Dan denk ik, ja, dat zijn dan dingen, dat vind ik niet kunnen. En dat was voor mij echt de limit.
En in Freestocks, een service die ik heb bij WH Selfinvest, zat dus het aandeel Tesla. Dat was omhoog gegaan ook nadat het gekocht was. Want ik heb er iedere maand wordt daar een portefeuille gekocht. En ik heb die aandelen verkocht. En ja, dat was gelukkig op een goed moment. Jij gaat eventjes laten zien hoe Tesla erbij staat. Heel mooi. Ja, nou kijk, de koers zit nog steeds natuurlijk in een mooie stijgende trend. We hebben hier een koopsignaal gekregen, zo rond de $230. Inmiddels staan we zo rond de $380. Dus dat is op zich al ja, een mooi resultaat. 72% in 20 weken tijd, 140 dagen. Nou ja, iets meer dan een gemiddelde spaarrekening, denk ik. Maar het leuke is inderdaad, het zit nog steeds in een stijgende trend. Jij hebt waarschijnlijk dan ergens rond de top hier verkocht. Dat heb je waarschijnlijk in een nieuwsbrief gecommuniceerd, waardoor ook alle andere mensen zijn gaan verkopen, waardoor de koers wat is gedaald. Maar het is en blijft natuurlijk toch nog steeds gewoon een correctie in de tijd. Misschien in prijs. Ik zie hier in ieder geval steeds gewoon een patroon van hogere bodems, hogere toppen. En ja, ik zie het wat dat betreft met Tesla in ieder geval nog steeds wel rooskleurig in. Maar het gaat natuurlijk nooit in één rechte streep omhoog. Hè. Na iedere stijging komt een daling. Na iedere stijging komt een daling. Na iedere stijging een daling. Maar ik denk, ja, als je dit op die manier ziet, zie ik wat dat betreft nog steeds een groene achtergrond. Ik zie nog steeds een groene pijl. En zie ik het nog steeds gewoon rooskleurig in voor de koers. En zo niet, ja, dan hebben we natuurlijk altijd hier nog met die rode stippenlijntjes de stop-loss. Als de koers daalt 20% onder de hoogste slotstand, dan sluiten we de positie, dan klikken we onze winst vast. En dan gaan we geduldig afwachten tot we weer een nieuw koopsignaal krijgen. Dus ja, succesvol beleggen, Tom, hoeft niet echt heel ingewikkeld te zijn. Nee, en het is ieders keuze. Hè. Beleggen is eigenlijk mogelijk doordat we het oneens zijn met elkaar. Mijn keuze om niet in Tesla te willen beleggen is juist mooi voor anderen. Die zeggen van, oh, dan wil ik die aandelen wel. En inderdaad, de trend is omhoog. Nog steeds, ondanks de huidige daling. Ik heb trouwens in januari verkocht hoor. Want het was dus per maand wordt het gekocht. Dus die aandelen waren op 1 januari gekocht. En ik ben in de top van januari heb ik hem weten te verkopen, die aandelen. Maar ja, goed, beleggen hoort zo te zijn dat er dus anderen zijn die zeggen van ik wil of verkopen of kopen. Anders is er geen handel. Dus in die zin hartstikke mooi. Hey Harm, bedankt dat je er weer bij wil zijn. Ik zie jou volgende week weer en dan gaan we ook weer wat nieuwe actuele onderwerpen bespreken. Ja, lijkt me leuk. Ik kijk er naar uit. Akkoord, hey, Houdoe. tot volgende week. Houdoe.